Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over de oorlog in Oekraïne en de oorlog rondom Israël. Is de oorlog die nu in Israël gaande is die negatief voor Oekraïne? En mijn antwoord erop is ja, dat is hij, want het leidt af. Amerika is erg gericht op Israël, is een grote bondgenoot. En die hebben ze daar meer voor over dan voor een Oekraïne wat eigenlijk in de jaren 90 voor Rusland heeft gekozen. Dat is nu dus wel veranderd, maar ja, Israël heeft altijd voor Amerika gekozen. Oekraïne koos bewust in de tijd voor Rusland en heeft daar nu spijt van. Dus dat is toch wel een punt, het leidt af. Het is niet voor niets dat een dag voordat Iran een raketaanval op Israël deed, de minister van Buitenlandse Zaken van Rusland in Iran kwam. Daar heeft Rusland gewoon zitten pushen bij Iran. Je moet dat nu gewoon gaan doen, want nou ja, dat is gunstig voor ons en dan kunnen we je wel hulp geven. Zoiets zal er ongetwijfeld gezegd zijn geworden. Want het is geen toeval dat de minister van Buitenlandse Zaken daar is en een dag later gaan er 200 raketten richting Israël. Ook Rusland weet dus van ja, hoe meer Amerika afgeleid wordt van Oekraïne, hoe gunstiger het is. Als Amerika een serie of een set raketten heeft en ze moeten ze ergens naartoe sturen, dan gaan ze eerder naar Israël dan naar Oekraïne. Dus vandaar dat Rusland heel graag elders in de wereld brandjes sticht om Amerika af te leiden. Nou, dan de oorlog in Oekraïne. Er is in het grote plaatje weinig verandering. En dan is het punt, is dus Oekraïne dan die oorlog aan het verliezen? En mijn antwoord is nee, dat zijn ze niet. Maar ze zijn wel slagen aan het verliezen. Maar dat doen ze om de oorlog te winnen. En dat wil ik echt benadrukken. Het is zo dat Rusland in Oost-Oekraïne steeds grond verovert. Maar dat doen ze tegen enorm hoge kosten. Veel te hoge kosten. Want als we gaan kijken, afgelopen jaar, over het hele front bekeken, heeft Rusland 15 kilometer gewonnen. In een jaar tijd. Nou, als je dan ziet hoe groot Oekraïne is, dan gaat het in geen 200 jaar lukken om Oekraïne te veroveren. Dus in die zin is het heel zwak van Rusland wat ze daar in Oekraïne doen. Maar wat ze doen, doen ze dan ook wel op een heel gruwelijke manier. Als ze naar een stad toe gaan, of het nou Vovchansk is of Bakhmut of welke dan ook, er blijft van die stad helemaal niets over. Nou kan je je dus afvragen, hoe kan Oekraïne dat ooit weer opbouwen? Ik ben vorig jaar in Ypres geweest. Die stad was ook volledig weggevaagd na de Eerste Wereldoorlog. En in 1922, 1923 stond die stad er weer. Dus het is niet onmogelijk om in een paar jaar tijd dat weer helemaal op te bouwen. Alleen dat kost dan geld. Maar dat jaagt wel weer de economie aan. Dus ik ben er niet zo bang voor dat als Oekraïne die oorlog gewonnen heeft, dat het daar weer goed komt. Want dan is er veel geld te verdienen voor Oekraïne, maar ook voor andere landen, andere bedrijven uit andere landen, om daar dus de zaak op te bouwen. Maar het is wel van groot belang dat Oekraïne Oost-Oekraïne terugkrijgt. Want daar zitten de bodemschatten in de bodem. Het is geen verrassing dat Rusland die ruimte als eerste wilde hebben. Er zijn verschillende argumenten waarom Rusland dat wilde. Eén is de rijkdom. Oekraïne was rijk in het oosten en arm in het westen. Tweede is de landbrug naar de Krim. Die is enorm van belang voor Rusland, omdat anders de Krim niet goed te bevoorraden is. Er is gewoon te weinig water onder andere, maar zeker omdat het toerisme ook is opgebouwd de laatste jaren, na 2014, was het ook zo dat er veel middelen naartoe moesten. En dat is lastig als de landbrug over Oekraïne, als die weg is en alles over de brug of met veerponten moest komen. Dus vandaar dat het voor Rusland ook belangrijk was om in het zuiden van Oekraïne die landbrug te creëren. Nou, dan is het ook het punt, waarom ben je dan die oorlog eigenlijk begonnen? Nou, als eerste was natuurlijk de Krim terugkrijgen, dat is militair gezien heel belangrijk. Dat was in 2014 van belang. En er bleek daarna van maar de Krim is eigenlijk niet te handhaven. Zelfs met onze brug is dat amper te doen. We hebben een landbrug nodig. Mede omdat ook het water uit het Stuwmeer
nodig was om de Krim te bevoorraden. Alleen dat water uit het Stuwmeer is er niet meer. Dat hebben de Russen zelf veroorzaakt. Dus dat punt is al weg. Daarmee wordt op de lange termijn de Krim heel moeilijk. Nou, doe daar dan nog bij dat de Krim op dit moment voor Oekraïne relatief makkelijk te bereiken is. Vandaar ook dat de marine van Rusland weg is uit Oekraïne. Konden ze daar niet meer van houden. Dus dan is die militaire macht, als een militaire noodzaak van de Krim, is een stuk minder geworden. Want Rusland is niet in staat om de Krim te beschermen tegen de drones en raketten van Oekraïne. Ja, daarom zeg ik uiteindelijk, dit gaat Oekraïne winnen. Rusland gaat deze oorlog stoppen. En die gaat uiteindelijk Oekraïne verlaten. Ze weten het nog niet, ze beseffen het nog niet, maar dat gaat er gebeuren. Het is niet anders als wat de Amerikanen in Vietnam aan het ondergaan waren. In 1970 kon je al aanzien komen dat Amerika dat niet ging winnen. Pas in 1975 waren ze zover dat ze zeiden, we gaan wel weg. Dan kan je zeggen, heeft dan Vietnam gewonnen of heeft Amerika verloren? Nou, in dat geval zeg ik, dan heeft Vietnam dus gewonnen. Dat gaat dus ook in Oekraïne gebeuren. De Russen gaan vertrekken. De vraag is, wanneer? En dan heeft Oekraïne dus gewonnen. En dan is even het punt, tot hoe ver gaan de Russen vertrekken? Gaan ze uit de Krim weg? Dat zou kunnen. Gaan ze in het zuiden weg? Dat zou kunnen. Gaan ze in het oosten weg? Ja, dat is even de vraag. Tot waar gaan ze weg? Ja, dat is het punt. En als de oorlog voort blijft duren, dan zal dat negatief voor Rusland zijn, met name. En ik denk dus dat Oekraïne alles terug gaat krijgen, omdat Rusland wil dat die oorlog gaat stoppen. Dat willen ze nu nog niet, laat het duidelijk zijn. Hè? Want Rusland, Poetin denkt nog steeds dat hij kan winnen. Alleen, als je 1 op 1 optelt, dan zie je, dat kan hij niet. Dat gaat hem niet meer lukken. Rusland gaat dit gewoon verliezen. En dan is het waar, wanneer gebeurt dat dan? Ja, dat is dus even, weet ik ook niet. Het kan volgend jaar zijn, het kan nog 5 jaar duren. Dat weten we niet. We hebben hetzelfde gezien in Afghanistan. Die oorlog heeft 18 jaar geduurd voordat Amerika zag van, nou, dat gaat hem toch niet worden. Waarom wilde Amerika Afghanistan hebben? De bodemschatten. Gigantische bodemschatten. Dus er was echt zo van, nou, daar kunnen we dan echt wel wat uithalen. Niet dus, want dat was gewoon niet te doen, omdat die bevolking daar niet aan mee wilde werken. Nou, dat is hetzelfde als in Oekraïne. De bevolking werkte niet aan mee. De bevolking van de bezette gebieden, daar is weinig van over. We horen daar ook niet zoveel meer over. Maar de mannen in de bezette gebieden, die zijn al bijna op. Letterlijk op. Omdat die ook zijn ingezet in die stormtroepen, in het kanonnenvoerverhaal. En er zijn dus heel veel mannen weg. Wat komt er dan nu naar het gewone? Dat zijn Russen. Rusland is daar bewust Russen naartoe aan het sturen. In Melitopol wonen nu een flink aantal Russen die naar naartoe gegaan zijn, want ze krijgen daar met subsidie woonruimte. Ga daar maar heen. Het is bijna gratis, want het is toch niet van hun. Dus ga daar maar heen, bevolk dat maar. Ja, dat gaat dus ook wel weer een probleem worden als Oekraïne daadwerkelijk het terugkrijgt. Maar dat is heel simpel, die schop je gewoon de grens over, die mensen. Dat gaat dus straks gebeuren. Op het moment dat Rusland het gaat winnen, dan moeten die mensen die zichzelf Rus noemen, en zeker de mensen die zijn gekomen na 2014, die moeten gewoon vertrekken. Het probleem van Oekraïners die bij Rusland wilden horen en die in Oekraïne wonen, heeft Rusland al opgelost. Door de mannen daarvan in te zetten in het leger en daar zeer kwistig mee om te gaan. En dus dat probleem is er niet. Dan zijn er nog de vrouwen die achter zijn gebleven, die nu nog leven. Dat zijn er relatief gezien niet zoveel meer. Het klinkt lullig, maar er zijn ongelooflijk veel mensen zijn gevlucht. En ja, ook naar het westen trouwens, hè, want het was nooit zo dat die mensen die bij Rusland wilden horen in de meerderheid waren. Dat zijn ze daar ook in Oost-Oekraïne nooit geweest. Maar heel veel mensen zijn gevlucht. De mensen die dus nu bij Rusland wilden horen. Het is niet leuk wonen in Oost-Oekraïne op dit moment. Dus
als je dan zo Rusland-minded bent, dan zijn er al heel veel die zeggen, nou, dan kan ik beter in Rusland gaan wonen, dan dat ik hier in die armoede van Oost-Oekraïne blijf wonen. Want het was de rijkste regio van Oekraïne, maar het is verdwenen. Die rijkdom is echt weg, want die mannen zijn verdwenen, er is geen werk meer, het is geen pretje en het is bezet gebied. Hoe je er ook naar kijkt, die Russen vinden de Oekraïners Untermenschen. Dat zijn mini-Russen, dat zijn mensen die zijn het niet eens waard, maar goed, ze bestaan nog. En daar wordt niet goed naar gekeken. Dus als je Oekraïner bent en je daar woont, dan word je door die bezettende soldaten word je ook gezien als tuig, als ongedierte. Als je als Oekraïner naar Rusland gaat en daar gaat wonen, dan kan je jezelf verbergen tussen de Russen. Je spreekt Russisch, je hebt misschien wel iets van een accent, maar dan kan je nog altijd zeggen dat je uit een van de andere staten kwam. En dus daar zit dan eventjes het punt, die mensen zijn beter af in Rusland zelf dan dat ze in Oekraïne af zijn onder het Russische juk. En vandaar dat die regio's in Oost-Oekraïne behoorlijk ontvolkt geraakt zijn. Daar wil ik het voor nu bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Krijg je notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf erin op de gratis nieuwsbrief. Ga ook naar www.p2pfinance.nl als je een heel interessante en stabiele belegging zoekt. Mijn vermogen wat ik daarin zet verdubbelt iedere 5,2 jaar. Dat is een degelijke belegging. Kan ik je alleen maar aanraden om daar eens naar te kijken. www.p2pfinance.nl. Dank voor het kijken. Houdoe!